Eén keer in de vier jaar wordt ergens in de wereld de Scouting Jamboree gehouden. Die van dit jaar zal de deelnemers extra lang heugen. De internationale ontmoeting van tienduizenden scouts was in Zuid-Korea. Voordat deze happening begon, regende het dagenlang waardoor het terrein zompig was. Daarna volgde een hittegolf en uiteindelijk nog een tyfoon. Dat alles kon de pret van de scouts niet drukken. De meesten vinden de horrorverhalen die in Nederland rondgingen een beetje overdreven. Rianne Olme uit Sint-Oederode kwam afgelopen weekend thuis uit Zuid-Korea en is nog steeds vol van haar belevenissen. Het is zo'n groot avontuur. Ik werd er helemaal emotioneel van tijdens de opening. Het is echt ongelooflijk om te bedenken dat zoveel scouts allemaal één ding gemeen hebben en dat ze op scouting zitten, anderen willen helpen en samen zijn gekomen om dat te delen. Rianne kwam er min of meer toevallig terecht. Tot voor een tijdje geleden had ze geen idee wat een jamboree was. Ze zag een filmpje op YouTube van de jamboree in Amerika. Dat vond ze gaaf en ze schreef zich in voor die in Korea. Maar toen... Wie gaat er mee? Toen hebben ze allemaal gezegd, ja, is te duur. Want het was inderdaad best wel duur. En is te ver weg of ik krijg te veel heimwee of het mag niet van mijn ouders. Toen ben ik helemaal in mijn eentje, zonder dat ik iemand kende, heb ik mezelf aangemeld, wetende dat ik allemaal nieuwe mensen ga ontmoeten. Dus dat was best wel spannend eigenlijk. Het werd nog spannender, want in Korea zaten de weersomstandigheden zwaar tegen. Vooral de hittegolf speelde veel scouts parten. Het was echt heel erg warm en ik heb het nog uitgehouden. Het was moeilijk. Iedereen had waaiers gekregen. Op een gegeven moment heeft iedereen ook zonnebrand gekregen. Heel veel insmeren. We hebben hoedjes gekregen. Afkoeldingen voor om je nek. Andere rare doekjes die je nat kon maken. We hebben mouwtjes gekregen die je nat kon maken. Die het zweet ook vasthielden. We hebben een heleboel dingen gekregen. Er waren schaduwtunnels. Dat was een soort van bogen, hele grote bogen. Matten erin. Die ook water sproeide. Dus daar zaten de meeste mensen ook de hele dag lang dan. En om de dingen te ruilen en zo. Maar het werd nog onheilspellender toen er een tyfoon werd aangekondigd. We zaten in een groepsapp met een heleboel mensen uit allemaal verschillende landen. En daarin werd op een gegeven moment een plaatje gestuurd van, oh, er komt een tyfoon aan. En iedereen was van, oh echt, wat? Iedereen was helemaal in paniek een beetje. Toen zijn we naar onze leiding toegestapt van, hey leiding, wat is er gaande? En toen hebben ze tijdens het spreekuurtje elke avond hebben ze verteld, is inderdaad een tyfoon op zee in de buurt van Japan. Hij verandert de hele tijd van richting, dus ze weten nog niet welke kant hij op gaat. Maar op een gegeven moment was het onvermijdelijk. De tyfoon werd een regelrechte bedreiging voor de jamboree. Rianne is vol lof over het evacuatieplan van de leiding, maar het was niet leuk. Er zijn echt een paar mensen in mijn troep, waaronder ik, die echt voor scouting leven. Scouting is echt zo'n groot onderdeel van ons leven en wij vonden de jamboree zo mooi dat we het zo jammer vonden dat we daar weg moesten. Want sommige activiteiten kunnen niet doorgaan als je niet met de hele groep bent. Dus dat was best wel erg jammer. Maar er is goed voor ons gezorgd toen we verplaatst werden. En we hebben best wel een fijn plekje gehad. We zijn naar allemaal verschillende locaties gegaan. En ongeveer 800 Nederlanders zijn naar Suwon University gegaan. En nou, dat was super fijn voor heleboel mensen, want het was super luxe daar. Voor scouting dan. Iedereen had zijn eigen bed, van een eigen bureau. We hadden fatsoenlijke douche en toiletten. Ja, het was echt super fijn. We hadden heel, heel lekker eten daar ook. Het was echt goed voor ons gezorgd. En het was wel mooi om dan iedereen toch weer bij elkaar te zien. Eenmaal verhuisd naar een veilige en mooie plek konden de scouts verder met waar ze gebleven waren. Met swappen bijvoorbeeld. Swappen is dingen ruilen met andere mensen. Aan het begin, net voor de reis, kon je allemaal dingen uit Nederland kopen. Zoals paraplu's, bekers, flessen. Klompjes en ringen voor om je das. Ik kon ook een extra eigen das bestellen van het contingent zelf. Die kon je ook swappen. En nog allemaal andere dingen, vooral heel veel badges.
En die kon je dan swappen met mensen uit andere landen en zo. En dat is best wel gaaf om dan zoveel mogelijk bijzondere dingen te verzamelen. En ik heb bijvoorbeeld deze twee dassen uit Zweden en België kunnen ruilen en een heleboel dasringen. En dat is best wel heel erg gaaf om dan een collectie daarvan te hebben. Dit is mijn das. Er staan alle insecten ook op. En dat staan op de meeste merch van de dingen. Het is best wel een hele fijne stof eigenlijk. De meeste mensen hebben normale stof, dus ik vind het best wel een luxe das eigenlijk. Ik ben best wel erg blij mee. En het was wel leuk om te dragen. Swappen is een belangrijk onderdeel van een World Jamboree. Maar scouts reizen niet alleen maar de hele wereld over om dingen met elkaar te ruilen. Zo'n evenement is er ook om iets te leren en om te sporten. In Korea waren er twee hele grote onderdelen. Het belangrijke leerzame stuk, STG of zoiets, over mental health en anderen helpen. Daar kon je ook een das voor krijgen als je dat deed. De andere variant was echt avontuurlijke dingetjes, mountainbiken, squat rijden, luchtballon, raften. Echt avontuurlijke scout dingetjes. Dat was wel leuk om te doen. We hebben heel veel ook off-site gedaan. Ik heb een heleboel dingetjes geknutseld en nieuwe dingen geprobeerd, zoals bloementhee. Ik vond hem niet zo erg lekker, maar het was wel een heel leuk ritueeltje eromheen gebouwd. Maar on-site heb ik gemountainbiked en dat was wel erg leuk, want er waren echt mensen die gewoon niet konden fietsen. En dat was dan heel mooi om te zien hoe vooral de Nederlanders hun dan leerden fietsen. En er was ook een klein stukje waar je een klein parcoursje kon doen. Dat was wel heel grappig. Op de voorreis hebben we hele drukke dagen gehad. Dat was een van de drukste dagen. Dat was de eerste dag al meteen. Zijn we naar Lotte Tower geweest. Dat is een van de grootste gebouwen in Seoul, de hoofdstad van Zuid-Korea. En op de allerhoogste verdieping stond een piano. En ik dacht, dit is wel een heel mooi moment om te laten zien wat ik kan op de piano. Toen heb ik daar een stukje gespeeld en dat was wel echt super gaaf om dat op zo'n hoge hoogte te doen. Afgelopen weekend kwamen de Nederlandse scouts terug. Ondanks de ontberingen is Rianne vooral heel blij dat ze de reis naar Zuid-Korea maakte. Ja, ik ben wel moe, maar ik ben vooral heel erg blij dat iedereen mijn verhalen wil horen en ben ik super enthousiast over. Dus het was echt leuk om iedereen te ontmoeten. Ik heb een heleboel mensen uit andere landen ontmoet op de WSJ zelf. Maar ik ben ook heel close geworden met een paar mensen uit mijn groep waarmee ik naar Zuid-Korea ben gegaan en alles heb gedaan mee. En dat is wel leuk om te zien hoe we dan 2 jaar geleden beide op scouting zitten en dan samen zo'n groot avontuur gaan doen. Dus dat was wel, ja, was wel heel erg leuk om iedereen te ontmoeten. Als je daarheen wil, gewoon doen. Het is echt het grootste avontuur van je hele leven.